Ik sta hier bij het RIF van Flevoland. Een kunstwerk van Bob Gramsma. Het eerste wat ik dacht toen ik dit kunstwerk zag, was dat als je aan de rand van de afgrond staat, je het beste een stap achteruit kan doen. En dat is precies wat 17 maart de inzet is. Bijna alle partijen willen terug naar de economische groei. Maar daarmee gaan we de klimaatdoelen van Parijs niet halen. Na ons de zondvloed. Als de zeespiegel stijgt, zou je hier nog ietsje langer droge voet kunnen houden dan op het voormalige zeebodem hier om me heen. Daarom hebben we een klimaatwet 1.5 gemaakt die de opwarming van de aarde tot 1,5 graad gaat beperken. In ieder geval de Nederlandse bijdrage daaraan. In 2030 zal Nederland dan klimaatneutraal zijn. Volgens de Verenigde Naties is het na 2030 niet meer mogelijk om de opwarming onder de 2 graden te houden als we nu niet in actie komen. Geen enkel ander Europees land is zo ver verwijderd van het behalen van de klimaatdoelstellingen als Nederland. We zijn het slechtste jongetje van de klas. Kies daarom 17 maart voor een verandering van het politieke klimaat. En samen kunnen we een ramp voorkomen.